recording. Tanya video now. We gaan toch op die nog weer. Asa kanto? So, double tap. Itu. Aku dah YouTube itu. Hah? Man, as we say, is alpha male dito. Maar is het normaal denk ik? Het normaal. Ini is wat lama. Hij is dus gewoon over de kant. Hoe is het nou? Wat,